Geweldig allemaal. Is een man die daar ook alles van weet. Die heeft zijn eigen programma, betaalt hij ook zelf. Ja, prachtig blad. Wat ook nog? Goed blad. Ja, komt weer in de Harry blad. Mens. Harry Mens, ja. Nou, die kan dus echt gewoon... Ik heb begrepen dat ze... Oh. Krijgen ze nou een 13e maand extra of zo? Waarom, wat denk jij? Hé, hey, gaat dan naar die Harry moeten antwoord geven? Ik niet. Ja, Willem, die is onwrikbaar. Maar goed, ik ga ze in volgorde maar behandelen dan. Johan Derksen, de snor. Ja, fantastisch dat je dat op jouw dag nog kan opbrengen. Willem, blijf even zitten. Waarom? Ja, maar dan ga ik even die snor beginnen en dan ga jij weg. Dat vind ik lullig voor die snor. Ga nou even zitten. Nee, maar ik heb er niks mee te maken. Ja, maar ga nou even zitten, want doe dat dan bij Hans Kraaij, als ik straks je Hans Kraaij behandel. Hij is ook doof. Nou, Willem, die wil niks. Johan, sorry, ja, Willem, op de een of andere manier... Zou ik eens een keer langs gaan bij hem met een bosje bloemen of zo, want hij heeft ook een jubileum gehad en toen was je er niet. Dus Willem heeft nou ook geen zin om jou te feliciteren. En die Wilfred Gené, ja, Willem zegt hij kan goed karaoke spelen, maar voor de rest over de voetbal kan hij ook niks vertellen. Dus Willem is gewoon weg. En René van der Gijp, ja, lieve man, maar Willem is weg. Hans Kraaij had hij nog voor willen blijven, zei hij net. Maar, en Jan Boskamp, hij zegt daar wil ik helemaal niks mee te maken hebben. Dus heren, veel sterkte en veel succes met jullie mooie programma. En sorry van Willem, ik heb hem niet in hand. Maar jij wilde iets zeggen over... Dit is mijn absolute favoriet. Ja. Ik bedoel, ik begin aan hem nuchter en ik eindig dronken. Ik drink echt gewoon 5, 6 glazen whisky op tijdens zijn programma.